Hochgeëerd publiek, welkom, willkommen, bienvenue. Ik presenteer u met grutsigheid Circus Juju. Dat is ook mijn naam, ik ben hij de directeur. Je suis vroeger bij Pipo, weet je nog, de dikke deur. Een circus met vandaag voor u in de piste dit geweldige orkest. En een troep des artiesten van, al zeg ik het zelf, grote allure. Maar goed, dat gaat je straks nog wel huren als ze hij in de spotlights hun nummer doen. Ze spelen en zingen verschrikkelijk schoon. Nu huur ik sommigen van u denken, circus, dat is toch een vaste lavensconcert? Dat zag gisteren ook een zekere Beb tegen Pierre. En met het voorbeelden heb ik toen duidelijk gemaakt dat het eind echt heel gauw aan het andere raakt. Zoals het pekske, hoe een van ons in optreedt. Ja, liekend best op wat geven dus dag heb geneed. De schmink die de klein voor zijn nummer gebruikt. Glitters, confetti, een hutje, een pruik. En dan de muziek van een zate harmonie. Hé, kennen die jou ook? Nou, Pilske of twee. Even ontsnappen aan de realiteit. Dat is hoe het met de vastelovend omgaat. Die een paar uurtjes wanen in een andere dimensie. Maar dat is van het circus ook juist de intentie. Vastelovend is juist wie het circus theater. Dus hij vullen virus wie een vis in het water en willen u amuseren. Een urke of twee. Ja, als je er heel hel klapt, wordt dat een bitteke mie. Dus zit je er allemaal goed? Ja? Is iedereen binnen? Dan kind als ze dan uslik de voorstelling beginnen. Met goed orkest is hij onze eerste solist. Het is een van hun, hij is klarinetist en hij speelt een Czardas. Een hele beroemde van Strauss. Dames en heren, hij is Johan Naus.
Johann Naus mit der berühmte Czardas van Monty. Sag ich schon Strauss? Ich muss het hebben wat rijmde op deze enorm. Ja, dat ligt dan voor de hand. Hè. We zijn niet bang, ik word niet verplant de ganse over het oneindige om een rijmenuur. Ik ben niet de dichter des vaderlands, ik ben circusdirecteur. Hè. Dat ben ik niet, dat speel ik en zo moet ik me verkleden. Want het is theater, dames en heren. Vastelovend is juist wie het circus theater. Maar ja, wie diks is het vastelovend en wie diks komt hier in een circus. Maar theater, dames en heren, dat is overal om u heen. Film, televisie, cabaret, revue, politiek, politici, geweldige acteurs. Geertje uit Venlo, hè? De koning van de dialoog, van de spitse dialoog. Doe even normaal, man. Doe zelf normaal. Hè? Camille. Oh, die vond ik op het best tijdens de partijdag van het CDA. Wie die beroemde monoloog door. Die eindigde met Maxime, chapeau. En Maxime deed niet voor hem onder. Hij kreeg echte truinetjes. En sindsdien, dames en heren, heeft de carrière van Camille echt een heel hoge vlucht genomen. Die loopt nu nog met de kop in de wolken. Fransje Wekers. Dat wordt het minder. Hè. Die was in het tekst kwijt. Dit kind de beste overkomen, dames en heren, met hem dan meteen de rol terug te geven. Ik denk dat van de rol die ze die gegeven hebben, dat de belasting gaat te zwoer wordt. Ja. Maar theater, echt gewoon, overal we zien, ook in de sport, hè. Het wielercircus. Ik vind Lance Armstrong, die moet een Oscar krijgen in de categorie best acterende wielrenner. Vind ik echt hoor. Dames en heren, de muziek, ik zou het theater in de muziek bijna vergeten. Opera, operette, musical. Och, dames en heren, musical. West Side Story, The Sound of Music, Mary Poppins, Cats, Phantom of the Opera, De Miserabelen. En niet alleen internationaal, ook nationaal. De Soldaat van Oranje, met heel veel succes. Heer Geluif in mij. En dat ook nog niet alleen lokaal. Hey, dit hoes weken uitverkocht, hè, met My Fair Lady, met dan de dialectversie. Mi fin mamzelke, hè. En een van de schoonste liedjes daaroit vind ik nog altijd door My Fair Lady, I Could Have Danced All Night. Och, kom en dans met mij, wordt dat in die dialectversie. Dat prachtige liedje wordt nu prachtig gezongen door een prachtige zangeres. Dames en heren, Imke Heitzer. Oh, da beit mich keine Hand mehr, jo.
schoen, hè. My Fair Lady in het Maastrichts, in haar eigen tuilke, hè. Wie dat vertaald heeft, dat is een knappe. En die knappe, die zit op balkon 3-5, heb ik me laten vertellen. Phil Dumoulin, dames en heren. Geef deze een geweldig applaus. Kom en dans met mij. Dans, ook al zo'n ultieme theatervorm. Hè. Of het nu gaat om ballet, stijldans, hip-hop, tapdans, boekdans, pooldans of paringsdans. Hè. Er komt altijd een theatraal element bij kijken, dames en heren. Heb je rustig de pakjes al eens bekeken van dansers? Dan kunnen ze met de vaste loop, dan kunnen ze daar zo de straat op. Een circus-element zit er ook in. Hè. Want het is soms op het acrobatische af wat die dansers allemaal moeten uithalen. Laat ons kort bij hoes blijven. Bij Gert wat veulen van u beslist ook al eens gedaan hebben. Ik bedoel niet de paringsdans hier. Nee. Stijldans. De meest theatrale daarvan vind ik zelf de tango. Ongekend populair in de jaren 50 en 60 van de vorige eeuw. Malando was daarvoor verantwoordelijk. Hè? Ole Guapa, een van zijn bekendste nummers. En nu nog, Karel Kraaienhof, weet je nog, die Maxima dat ook toch uitkrieten toen met dat huwelijk. Hè? Maar in Argentinië, waar die vandaan komt in tango, dames en heren, daar is dat niet alleen populair, daar is dat bijna een religie. En de lui die hem spelen, dat zijn ook bijna heiligen. Astor Piazzolla bijvoorbeeld. Maar de allerbekendste leefde aan het begin van de vorige eeuw. Het was een componist, en het was een zanger en ook een filmster. Het was Carlos Gardel. Zo populair dat er nu nog in Buenos Aires standbeelden van hem staan en dat er een museum voor hem is ingericht. Een van zijn bekendste liedjes is Por una cabeza. Daar gaat je zo meteen naar luisteren. Niet gezongen deze keer, maar gespeeld op trompet. Door het jongste talent van ons circus. Dames en heren, hij is Dennis Franken.
Oh. Ai. Nou, elke ex nu van maken als ik zag. Die jonge gasten maken er een rotzooi van, hè? Hallo. Ja, een krappie, hè? Ik heb nergens rekening met. Jongen. Hallo. Ja, ha. Ja. Und was? Ja, dat is niet voor te lachen, hè.
Gezondheid. Geen brand, ja. Goed, dat is maar klinken. Let ze nog zo op wat gaat steten. En ik heb niks. Afgelopen. Dames en heren, carnaval is één goed circus. Dat is de norm van dit concert. Maar van het echte circus
heb je tot nu toe nog bijna niks gezien, hè? Dat willen we u niet onthouden. En daarom hebben we ook een paar echte circusartiesten met ons metgenomen. Ze komen uit alle windstreken. Uit plaatsen waar je misschien nog niets geweest bent. Misschien nog zelfs nog niets gehuurd hebt. Bijvoorbeeld van het Bosserveld, het Witte Vrouwenveld, Heugemerveld en zelfs het ruige, onherbergzame, bijna onbewoonbare Gronsveld. Uit die laatste plaats, dames en heren, komen de bijzondere maan. Een maan uit één stuk, om niet te zeggen een sterk stuk. En die heet het in zijn vingers. Dames en heren. Ja, wacht. Vinger! Geet het hier? Ja. Excuses dan meneer, maar dat moet natuurlijk even. Al gaat het traag, dat geef ik toe. Dat was het. Tekenen. Wat? Voor ontvangst. Tekenen? Ja. Ontvangst? Tekenen. En voor wat? Ik teken niet alles. Doe maar. VGZ. VGZ. Oh, dat is geen probleem, alsjeblieft. Dames en heren, ik zag het uit Gronsveld, komt die man. Een sterke man, een sterk stuk is het. Die man, die kan werkelijk alles opluften. Geen gewicht is die te zwoer. Die heeft het in zijn vingers en gelukkig niet in zijn rug. Dames en heren, mag ik u voorstellen aan een van de sterkste lui ter wereld. Hij is Monsieur Hercule. Dames en heren. Als eerste gaat Monsieur Hercule deze kleinste zwoere kogel voor u opluften. Monsieur Hercule, je vous en prie. Dames en heren, applaus voor Monsieur Hercule. Maar dat was natuurlijk nog niks, dames en heren. Dat was enkel een Monsieur Hercule get op te wermen. Kijk eens. Dit is al een kogel van een gans ander kaliber. Een echte kanonskogel. Een kanonskogel woest vroeger op zondag in de grote staat nog een kanon met kos afschieten. Komt er vandaag nog een sfeer. Monsieur Hercule. Formidable, formidable, Monsieur Hercule. En dan, dames en heren, het pièce de résistance. 250 kilo. Schoen aan de hok, aan iedere kant wel te verstaan. Dit vraagt alle concentratie en alle kracht van Monsieur Hercule. Dus mag ik vragen een doetse stilte, alstublieft. Monsieur Hercule.
bedoel ik, dames en heren. Ja, monsieur Hercule. We gaan gelijk weer met de volgende act. Je geluisterd ogen, dames en heren. Je hebt hem juist al eventjes gezien. Het jongste talent van ons circus, de trompetist Dennis. Hè. Met plezier presenteer ik u die voor een tweede keer, dames en heren. Want Dennis is niet alleen een goede trompetist, dat had je misschien gedacht, maar hier is ook gaat het, heren? Ja, het gaat lukken. Dames en heren, Dennis is ook een grandioze acrobaat. En ik ben aan de berg. Moet binnen. Ja, werk, ja. De tijd. Hoe die staat. Ja, Friedhof. Nee, niet op de struis. Zie je straks. Ik moet de door met de baas moeten loeren. we waren gebleven, dames en heren, bij Dennis, onze trompetist, het jongste talent van ons circus. Niet alleen, ik zeg het nog maar een keer, een goede trompetist, maar ook een grandioze acrobaat. Dennis gaat zo meteen het beroemde circusnummer O Mijn Papa spelen. En hij gaat dat doen. Dennis, dames en heren, onze jonge trompetist, die gaat dus dat nummer voor u spelen, O Mijn Papa. Die gaat dat doen op eenzame hoogte, dames en heren. Hij gaat dat doen op het beroemde slappe koord. Dames en heren, Dennis Franken. Of het gaat liegerkind hier. Of het gaat liegerkos. Ja, lieger! O mijn papa. Of het nog gaat liegerkind hier. Ja, die. Dames en heren, Dennis Franken op het beroemde slappenkoord met O Mijn Papa. Een liedje uit Heerlen. De woorden van gisteren en de hele zaal stond op zijn kop. Mag ik het gewoon onder die arm? Adem
als het schoenhoed. Zelfs in de streek kunnen ze het mitzingen. Dames en heren, van onze jongste circusartiest gewoon voor naar onze kleinste circusartiest, maar wel een die tot grote dingen in staat is, dames en heren. Mag ik u voorstellen aan mijn vloei César le Grand. Kom César. César, excuses dames en heren, maar het is zo dat een tijdje geleden de spanning van het circus César een beetje te goed geworden is. En daarom hebben we hem te ontspannen een tijdje op vakantie gestuurd. Naar familie in Parijs. Maar laat die familie nu wonen in de broek van president Hollande. Van ontspanning is weinig terechtgekomen. En daarvoor is César nog altijd een beetje de kluts kwijt, ondanks het feit dat hij al een paar weken bij een gerenommeerde vloeioloog loopt. En die heeft mij aangeraaid voor een geval als dit een liedje voor hem te zingen. Een liedje van heel lang geleden, uit een tijd dat bijna iedereen nog vloeien heel. Dus als je me even toestaat. En hup, daar springt mij een vloei op mijn bas. En hup, daar springt ze de vaan. En hup, ach, dat is het toch. Césarke, toch. Nu maakt me geparaat, joh. Je hoeft niet bang te zien, die lui, die zijn aardige lui, die doen niks. Die bieten niet, zien niet. Nee. Dames en heren, César gaat nu een levensgevaarlijke act uitvoeren. César gaat springen van mijn linker levensgevaarlijk manier. Als je het niet uitkent, kunt je de zaal nu nog verlaten. Dat is niks voor je met zwakke zenuwen. César gaat springen van mijn linkerhand naar mijn rechterhand, maar het is geen gewone sprong. Nee, het is een salto mortale met een driedubbele flikvlak en een zesvoudige schroef. Uniek in de wereld, nog nooit vertoond door geen Epke Mid of Epke Zonderland. Nog onver. Maar hem doet ze stilte, vragen alsjeblieft, dames en heren. César. César spring. César. Jump. César. Nom de tonnerre. Oeps. Dat is zon. Dat is doetsen. Maar goed, we hebben er nog een paar. Dus het maakt niet zoveel uit. Dank u voor César le Grand in rusten. Ja, dank u. Dat was een beetje de wereld van de illusie verbleven door nog even, dames en heren, met een hele bijzondere man. Hij stond in alle theaters in het ganse land met heel veel succes als Houdini. Hij won nog niet zo lang geleden een zilveren klooi tijdens het internationale circusfestival van Monte Carlo. En vanavond, dames en heren, wat een verrassing. Hier kost niet komen. Hans Klok, natuurlijk, daar heb ik het over. Maar geen noet, we hebben een goede vervanger voor hem gevonden. Het is de achterneef van het broer van de tand van zijn potsvrouw. Dames en heren, Eduard Klok. Dames en heren, als eerste gaat Eduard een levensgevaarlijke act doen. Je hebt misschien zelfs gehoord van gepeerste kop, wat met de vaste laven vuil gegeten wordt. Dit is gepeerste nek.
Je ziet het. Het is geen speelgoed van de Bart Smit, dames en heren. Het is een apparaat met gevaar voor lijf en ledenen. En vanwege de hoge verzekeringspremie van monsieur Edouard gaat hier het niet zelf doen. En daarom zoeken we hier een vrijwilliger. Uit de zaal, dames en heren. Monsieur Edouard. Monsieur Roger. Monsieur Roger, kan je dat echt doen? Wat? Monsieur Roger, je gooit dus toch niet in zijn nek, hè? Kom, ik had eens heel goed staan, monsieur Roger. Dames en heren, Higgins. Ja, du moest nog geen al te dikke nek voor hebben. Dames en heren. Mag ik weer vragen om doet ze stilte? Monsieur Roger sterkte niet dat we dadelijk geen dirigent meer hebben, hè? Gepeers de nek. Gepeerd monsieur Roger! Geweldig! Hij heeft zijn nek voor een zoet gestoken. Geef hem nog eens een applaus, monsieur Roger en monsieur Edouard. Klop, klop. Is het niet formidable? Zo heb je nog niets gezien en krijg je nog niets meer gezien. Die speelden het klaar, hè? Onze monsieur Klok Klok. Hoe is ze eigenlijk? Hoe is ze naartoe? Dat is een kleedkamer. Wieso? Wat Klok Klok? Nu onder zijn nummer? Ja, oh, dames en heren. Ja, misschien kunt je zich voorstellen naar zo'n levensgevierlijke echt. Dan gaat dat toch door de geen, hè, wou ik zeggen. En ja, het is dat er even een versterking tot zich moet nemen en dat is meestal een alcoholische versterking. Het zijn internationale artiesten en die hubbezoet, daar is ze toch weer, monsieur Klok Klok. Ziet je goed geklok? Ja, Higgins. Dames en heren, monsieur Klok Klok, die... En... Wat monsieur Klok Klok niet allemaal kind, dames en heren. Geweldige echt Higgins. Oh. Ja. Nee, en daar geeft het alweer. Hij zal duurt hij een fles wien betaald of wie zit dat? Ja, oh, nou goed. Dames en heren, wat een gedeuns, hè. Ik vind echt wel dat ik nu zo langzamerhand een glaasje zo zelf zou kunnen gebruiken. Higgins, oh, ik zeg het nog niet of het komt er al aan. Monsieur Roger, hier ook misschien een glaasje. Higgins. Ah, daar is ze weer. Monsieur Klok maak u eens verdienstelijk en schudde schedin. Hier ook een glaasje, monsieur Roger. Ja, echt wel. Assistenten, ook een glaasje. Dames en heren. Monsieur Klok Klok, formidable, Higgins. Assistenten, ook een glaasje, ja. Dames en heren, je wilt ook, hè? Ik dacht dat je toch wel genoeg gehad had, inmiddels. Je krijgt van mij een glaasje spa, ja? Zo, alsjeblieft. Dames en heren. Laten we proosten op de vastelavond die over een klein tietje weer begint. Van eerste tot de molkerij. Proost op de vastelavond! Die
Bill.